Excellenties, generaals, genoten, maar vooral officieren, onderofficieren, Limburgsjagers en manschappen van 42 BLJ. Juist zijn we getuigen geweest van alweer een commandoverdracht van 42 BLJ. En als je wat ouder bent, zoals ik, zeg eens overdracht ook weer in het perspectief van de geschiedenis. En zie je weer vele commandanten in je gedachten aan je voorbij trekken. Dit heeft wel ongelooflijk veel oude herinneringen als ik hier kom. Als je weet dat in die tijd, toen zo'n bataljon geformeerd werd in 57, 58, 59, zo'n bataljon bestond uit een aparte stafkopie, aparte verzorgingskopie, 4 tirailleurkopieën compleet met 3 tirailleurpelotons, dus volledige sterkte van 130, 140 man. Een ondersteuningskopie kwam erbij. En die werden helemaal ondergebracht in 2 van deze gebouwen, meer niet. Hier zat het hele 42e bataljon Limburgse Jagers. En toen ik hier binnenkwam in medio 88, zat dus daar in dat gedeelte met de kop de Alpha-compie. Hier zat in het midden de Bravo-compie. Daar zat een gedeelte van de Charlie-compie en de bataljonsstaf. En als je me eer dus kijkt weer naar dit gebouw, zat dus daar op de kop weer de Delta-compie. Hier zat de ondersteuningskopie en daar zat de verzorgingskopie met ook weer een beetje van de bataljonsstaf. Hier waren dus daadwerkelijk aanwezig 4 compieën sterk, dus zeker zo'n 130, 140 man. Denk dat er een heel bataljon was in die tijd meer dan 800 mensen.
oprichting was 42 BLJ een belangrijk element van het regiment Limburgse Jagers. Al snel gestationeerd in Duitsland moest dit bataljon eigenlijk voortdurend naar het oosten kijken. En als een van de eerste eenheden in staat zijn de eenheden van het Warschau-pact te stuiten. Het 42e Panzerinfanteriebataljon heeft zich voor zijn vertrek naar het kamp Seedorf in West-Duitsland op de Ermeloze Heide officieel gepresenteerd aan de commandant van de 4e divisie, generaal-majoor Christan. In zijn korte toespraak tot de troep noemde de generaal de verplaatsing naar Seedorf een historisch moment. Historisch was ook zeker het défilé dat werd geopend door hoornblazers van de Limburgse Jagers. Voor het eerst namelijk in de Nederlandse krijgsgeschiedenis presenteerde zich een volledig gemechaniseerd bataljon waarin ook de Duitse versie van de jeep, de Monga, een plaats heeft gekregen. Geen der 800 infanteristen heeft bij dit afscheid ook maar een stap hoeven te zetten. Ze zaten verscholen in de tientallen AMX-rupsvoertuigen die in een bijna eindeloze rij voorbij trokken. Alleen de chauffeurs, de groepscommandanten en de mitrailleurschutters waren nog zichtbaar voor de toeschouwers. Het geratel van de rupsen verflauwde alleen toen de ondersteuningscompagnie passeerde met zijn zware mortieren en zijn terugstootloze vuurmonden, het anti-tankgeschut van het bataljon. Het sluitstuk van het imposante défilé vormde het geneeskundig gedeelte van het bataljon, dat ook al is uitgebreid met AMX-voertuigen voor het gewondentransport. Het besef van de nabijheid van deze dreiging, de hierbij behorende Nederlandse kolonie in Duitsland, de verlofregeling en de extra faciliteiten die je als eenheid in Duitsland kreeg, leidde tot een bataljon dat zich liet kenmerken als zeer prestatiegericht en in het bezit van een sterke onderlinge band. Dit resulteerde in vele waarderingen en onderscheidingen. Een bloemlezing. 11 maal werd het bataljon gewaardeerd als de beste eenheid van de toenmalige 4e divisie. Vele malen werden schietwedstrijden zoals de Prins Bernhard trofee gewonnen. De brugtoefening Panzertorm bij het korps commandotroepen werd meestal met het predicaat goed of zeer goed afgelegd. En het materiaal scoorde hoog bij inspecties. De afkorting BLJ werd in de loop der jaren ook een begrip en een van de meest bekende afkortingen binnen de KL. Maar niet alleen werd 42 BLJ een begrip in de Nederlandse krijgsmacht. De uitreiking van het Fahnenband van de Bundesrepubliek Duitsland in 2006 illustreert dat BLJ ook in Duitsland een begrip was.
gebruik maken, 's avonds. Een fitnessruimte hebben ze daar. Het fitnessgebeuren, zeg maar, dat is voor alle dienstplichtigen mogelijk. Er wordt een lichte bijdrage van de mensen gevraagd, zeg maar een markt per keer. Nou, dan worden ze onder deskundige begeleiding, ook al zijn ze in Noord geweest, worden ze alles verteld van hoe ze de oefeningen moeten doen, voor welke spiergroep alle toestellen zijn. Dan kun je 15 of 20 meter. Vallen we hier? Ja. Volgens mij is het nog geen 5 december. Zijn we te laat? Zijn we te laat? Te laat? Volgens mij zijn we te vroeg. Nou, dan gaan we toch naar de reperbaan. Ja, gaan we dan weer. Kom op mannen. Zijn auto's net iets wat scherper als afzien. Die sind nicht eigentlich bijvoorbeeld de donker. Ja, ik vond dat. Dus ik ben naar Twitter. Ja, precies, inderdaad. Ja. Halt, laat! Uit! Rust! Heren, wederom aanvang van een verlof. Rij voorzichtig. Probeer niet zo snel mogelijk naar huis te komen. Probeer zo veilig mogelijk naar huis te komen. Ja! U kunt op 2 manieren kopen in Duitsland. Belastingvrij, dat doet u dan in de shop. En u kunt het ook kopen in de Duitse winkel. De Duitse winkel, als u het daar gekocht hebt, mag u tot 890 gulden vrij invoeren. En als u het belastingvrij gekocht hebt, dus in de shop, tot 125 gulden. Niet in marken. En er is een duidelijk verschil in aangeven en niet aangeven plus verstoppen. Hier momenteel op het oefenterrein Vogelzang in de Eifel in Duitsland. Waar we met een panzerinfanteriecompagnie van het 42e panzerinfanteriebataljon. Met een eskadron van 43 tankbataljon en een panzergeniepeloton bezig zijn met een eskadron aangevuld met een panzergeniepeloton. En daar doen we dan over dit hele gevecht, een bataljonsgevecht, doen we dan 3 dagen. En momenteel zijn we hier een verdedigend gevecht aan het voeren. We komen net van de andere kant en hebben hier een nieuwe stelling ingenomen. Zodat de andere voertuigen terug kunnen trekken en wij hun dekking kunnen geven. Op het moment dat zij hier bij ons in stelling staan en het gevecht wordt te zwaar, dan vallen wij weer terug hier naar achter. En zo gaat het plaatje de hele tijd door. We steunen elkaar en we komen bij elkaar in stelling en dan doorschrijden we elkaar telkens. We moeten met elkaar doen. De oefeningen vooral, dat draait altijd om met elkaar iets te presteren. En tot doel daarvan, ja, dan moet je toch eigenlijk met elkaar opschieten. Sinds het begin van de jaren 90 is Bélier ook vaak ingezet in operaties. Van de Balkan via Irak tot Afghanistan. Volgens 208 mannen en 1 vrouw van de A-compagnie van de Limburgse jagers. Met als symbool 2 verenigd vliegende ganzen. Ze zitten hier sinds juli, hebben de luchtmobiele brigade vervangen en ze hebben een zeer blauwe opdracht. Je moet wel een kindervriend zijn. Ja. Of net doen alsof. Blauw betekent dat we
peacekeeping zijn, dus voornamelijk toekijken wat er gebeurt, rapporteren wat er gebeurt en verder ons in feite op de achtergrond houden. Maar het blauw raakt in Bosnië uit de mode, ook voor de Limburgse jagers. Dit is de vergeten Nederlandse VN-eenheid. Hier in Siminan, hoog in Noord-Bosnië, zit nog de laatste compagnie van Dutchbat. Achtergebleven toen de rest van Dutchbat in juli Srebrenica moest verlaten. Nu heeft ook deze eenheid opdracht gekregen om de koffers te pakken. Ze zouden hier eerst een half jaar blijven. Dat worden nu 4 maanden. De VN is namelijk bezig met een flinke afslankingsoperatie. De soldaten zijn er niet erg rouwig om. Ik mis mijn vrouwtje een beetje. Dus dan denk ik wel dat het een goede zaak is. Er zou inderdaad vaak het gevoel er wat bij te hangen. In een bepaalde krant lees je wel eens een stukje, maar dat is dan gewoon een verdwaalde zin. Over Alpha Compie die nog in Siminan zit. Verder hoor je niks? Nee, bijna niks. Misschien dat deze eenheid straks weer terug naar Bosnië gaat. Als onderdeel van een NAVO-vredesmacht. Als er eenmaal een vredesakkoord is. Maar dan gaat het om een opdracht waar groen voor gedacht moet worden. Blauw optreden, dat is met een blauwe pet, alles wit. Je gaat bovenop de heuveltop staan en je roept in feite, hallo, hier ben ik. Groen optreden, dat is aan de voet van de heuvel, door de bosjes kruipen en stiekem overal kijken. Nu zijn ze nog een echte vredesmacht die nogal wat humanitair werk doet, ook in de vrije uurtjes. Wij proberen de kinderen hier bezig te houden. En dat varieert van voetballen tot koekhappen, video kijken, pannenkoek eten. Straks als ze met groene helmen terugkomen zullen ze zich wat harder moeten opstellen. De rest van de Limburgse jagers die nog niet naar Bosnië toe is gegaan, heeft daar al voor getraind. Op 19 november 1995 werd een belangrijke stap gezet in het vredesproces in voormalig Joegoslavië. In Dayton zetten de strijdende partijen hun handtekening onder een vredesakkoord. Dit akkoord hield onder andere in dat Bosnië verdeeld zou worden in een gebied onder Servisch bestuur en een deel voor de Moslim-Kroatische Federatie. Het betekende ook dat de NAVO de taak als vredesbewaarder van de VN zou overnemen. IFOR, dit staat voor Implementation Force, kwam in de plaats van UNPROFOR. De blauwe baret ging af en onder de naam Joint Endeavour werden ook Nederlandse troepen ingezet om de naleving van de afspraken van Dayton te controleren. Op de compound vindt ook het nodige onderhoud aan de voertuigen plaats. De busreis naar Novi Travnik en om de IPR op te halen. Toen zagen we eigenlijk pas voor de eerste keer echt hoe alles gewoon kapot geschoten was. Hoeveel puin daar was. Van tevoren, je had wel een idee, maar dit hadden we nooit verwacht eigenlijk. Niet dat gewoon zo, er is gewoon bekend niks meer. De huizen hier noemen ze 4 muren. Met ontiegelijk veel troep. Alle puin die in het huis staat is gewoon naar buiten gegooid en verbrand. Dat noemen ze hier een huis. Gewoon 4 muren. Zonder dak. En dat was het. Bij checkpoint Point Bravo leer je niet alleen de bewoners van het gebied kennen. Als Nederlander, als je hier nog nooit bent geweest, is het bijna niet voor te stellen wat ze hier allemaal het land hebben aangedaan. Alles kapot gemaakt. Het is een schitterende natuur. Alleen van de huizen staan nog weinig overeind, het is nog weinig heel. Maar... Maak wel indruk op je? Ja, zeker. Ik ga met een hoop ervaring terug naar Nederland. Zeker.
Politieke partijen waar mensen op willen gaan stemmen. Hoe de elektriciteit, het water geregeld is hier. Wat de mensen doen voor hun werk. Al dat soort sociale aspecten proberen wij hier te achterhalen. Hoe zijn de omstandigheden in het gebied voor de mensen? Ja, niet al te best dus. Werkloosheid is vrij hoog. Ze hebben weinig. Elektriciteit is ook onregelmatig, water is onregelmatig. Dus niet al te best. The house is destroyed, it's not possible to live in. Yes. And we're more willing to go to our own house than to stay in a Muslim house. Yes, of course. That's it. Not all. Have them been back? Die mensen hier die leven met 2 families in dit huis. Je kunt zelf wel zien hoe groot het huis is. Dat is vrij klein. En ze hebben geen elektrisch gasfornuis. Ze doen het allemaal met hout koken. De temperaturen die schommelen hier tussen de 35 en de 40 graden. Dus je kunt zelf wel opmaken hoe warm daar binnen moet zijn. Ze komen uit een dorp hier nogal ver vandaan. Ze kunnen eigenlijk niet meer terug omdat het huis daar waar ze in woonden, dat is eigenlijk volledig vernield. U heeft zelf net ook de foto's gezien die meneer heel snel naar boven toverde. En dat spreekt boekdelen, denk ik. Hand grenades. Op het moment ben ik formulier aan het uitdelen voor Operation Harvest. Dus aanstaande zaterdag komen we hier met een patrouille, gaan we hier patrouilles rijden. En dan gaan we proberen de mensen te activeren om wapentuig, munitie, handgranaten in te leveren bij ons. We gaan op bepaalde plekken gaan we staan. Dan kunnen de mensen naar ons toe komen om het af te geven. Want de meeste mensen denken hier nog steeds dat er een straf op staat, dat ze dat spul nog hebben en het willen inleveren. Dat is dus helemaal niet zo, want ze durven niet naar de base zelf te komen. Dus doen we het op deze wijze. Wij gaan van huis gaan we ook langs. Bellen we aan, vragen of ze wat hebben. Hebben ze niks, willen ze niks afgeven, dan is het hun, dan pak je aan. Maar de meesten die geven het wel af. Bravo. Dobry dag. We doen 2 dingen. In eerste plaats zorgen wij voor vrede en veiligheid. Dus wij garanderen vrede en veiligheid. Het tweede wat we doen is het helpen bij de opbouw van Bosnië. Hoe doen wij dat? We hebben elke dag 600 paar ogen buiten. Die overal komen, op elke plek. Ongeacht het weer, dag of nacht. En daardoor zien wij een heleboel. Nou, omdat wij heel veel zien op hele vreemde plekken, doen we 2 dingen. Met de informatie die we hebben, doen we humanitaire hulp. Dus we bouwen huizen, deuren dichtmaken, een raam erin, dakpannen erop. En we doen een heleboel kleine projecten die we snel kunnen realiseren om te zorgen dat het land de kans krijgt om zichzelf op te bouwen. En dan moet je denken aan schoolpleintjes, een speelplaatsje, dat soort zaken. Dat doen wij. Dus Kutjal hier op 5, geen bijzonderheden over. Mooi weer. De zomer komt eraan. Het is goed dat die mensen niks te doen hebben, want zodra onze mensen niks te doen hebben, dat betekent dat het rustig is buiten, zodat de mensen weer een normale leven op kunnen pakken. 42e Battlegroep, hier naartoe gestuurd door de Nederlandse regering, heeft hier als taak om in eerste instantie te zorgen voor een veilige en stabiele omgeving. Zodat de Iraakse bevolking uiteindelijk zelf weer de draad helemaal kan oppakken en zorgen aan zijn eigen economie en voor zijn eigen veiligheid. Dat doen we onder andere door patrouille te lopen, door te zorgen voor onze eigen bescherming, door konvooien te begeleiden. En dat valt allemaal onder het kader Normal Framework Operations en Force Protection. Maar we doen veel meer. Zo zorgen wij ook voor kleinschalige CIMIC-projecten, waarin we bijvoorbeeld scholen, kleine werkgelegenheidsprojecten, brandstofprojecten en elektriciteitsprojecten invullen.
Op die manier proberen we in ieder geval op een kleine schaal al die eerste opstart te geven. Het derde wat we doen is dat we ook daadwerkelijk zorgen dat de Iraakse politie en het Iraakse leger hier ook de taken kunnen overnemen zoals wij uiteindelijk die nu doen. Zodat na de overdracht van de soevereiniteit zij meer en meer en op een geleidelijke manier, in eerste instantie nog onder onze begeleiding, maar later echt helemaal zelfstandig, zelf kunnen zorgen voor hun eigen veiligheid en voor hun eigen stabiliteit hier in deze provincie. Nou, ten slotte proberen wij natuurlijk een goed beeld te hebben van wat er hier om ons heen gebeurt. Het uiteindelijke doel is dat we de volledige soevereiniteit van Irak helemaal kunnen overdragen, samen met de hele coalitie, aan de Iraakse autoriteiten. Specifieke taak als pelotonscommandant is met name het begeleiden en beveiligen van de mission teams, zodat zij uiteindelijk een opbouwwerkzaamheden kunnen doen. Ja, wat houdt het in voor buiten de poort? Veel contact hebben met politie, veel contact hebben met andere lokale autoriteiten. Dat gebeurt veelal via de mission teams. En je probeert hen uiteindelijk te ondersteunen om een stukje Afghanistan wat we hier hebben in Oeruzgan, om dat zo veilig mogelijk te krijgen en te behouden. Gaan we beginnen met bevelsuitgiften. Even kijken, een appelletje. Alpha, Bravo, Charlie. Ruim van tevoren krijg ik te horen wanneer ik op patrouille ga. In dat bevel krijg ik al te horen van wat mijn opdracht natuurlijk is en wie ik allemaal aan mijn peloton krijg toegevoegd. Je krijgt je mortieren mee, je krijgt mission teams mee, je krijgt, noem maar op, je krijgt allemaal experts krijg je mee. En uiteindelijk moet je met hun overleggen of inderdaad je moet een goed beeld hebben van wat hun optreden is. Om die uiteindelijk zo efficiënt mogelijk in te zetten tijdens die patrouille, tijdens de opdracht die je uiteindelijk hebt. Goed, vragen? Ben je betekent nummer 25 van een recesse? Sorry? Hoe zit het zo van de... Hij heeft er voldoende mensen bij, ja. doe je zelf. Ja? Precies. Ja, 26 Echo hier, 26 Romeo, verbinden Chico. Hij ging je ding aan. Waar is hij? Zie je wel? Dan verplaats je conform de afgesproken verplaatsingsvolgorde. En zul je op bepaalde momenten acties gaan doen die je al van tevoren gepland hebt. Of het nou is dat gesearched wordt in verband met een bepaalde IED-dreiging. Of het nou is dat je daar een overwatchlocatie inricht omdat je vanuit daar een bepaald inzicht wil krijgen op een bepaald gebied. Waar mogelijk daarna een andere eenheid of een gedeelte van je eigen peloton naartoe gaat om daar gesprekken te voeren of iets dergelijks. Hier 26 Roger over. That maybe he can bring me a bidding from a contractor for rebuilding this school. Hier 26 Roger. Het bericht van Hogenet is dat we vanuit oostelijke richting worden waargenomen. En het bericht van Locals is dat we vanaf west worden waargenomen. Dus verhoogde dreiging. Als het te hoog wordt, dan gaan we rustig het gesprek afbreken en terug verplaatsen richting Overwatch. Roger over. Elk moment kan het gewoon fout lopen. Soms heb je er aanwijzingen voor, maar soms kan het van een donderslag bij een heldere hemel zijn. Roger, kom eraan. Zitten? And ask not one, but 2 or 3 biddings I need. Talk with each other. Okay. If it's possible, one of the teachers walk with us to the Bushmaster. Yeah. He becomes some equipment for the school. Ja, de Dutch approach, dat is een term natuurlijk die overal wordt gebruikt, bijna met elke uitzending. En soms hebben ze het over een softe approach, maar uiteindelijk is het een approach die misschien wel heel erg humaan is. En we zijn in staat om inderdaad sociaal op te stellen, maar indien het nodig is, zijn we ook in staat om inderdaad heel hard van ons af te bijten. Deze operaties bewogen zich steeds hoger in het geweldspectrum, of anders gezegd, gevechtsoperaties werden van uitzondering de regel. Dit betekende dat sommigen van het bataljon bij deze acties het hoogste offer hebben moeten brengen.
Lodeslaan.